We zullen het even gaan over, dus zoals ik zei, een dreig onderwerp. Maar ja, Nijweken, Wereldkankerdag. Wat hoort dat precies in? Ja, Wereldkankerdag. Dan wordt er even stilstaan bij de impact van kanker. Dat is eigenlijk in het kwaad, heel in het kwaad, ja. Ja, en jou bent zelf ooit kankerpatiënt. Je had de ziekte gelukkig overwonnen. Kun je in het kwart jouw verhaal vertellen? Ja, mijn verhaal is dat ik hier verkeerde moedervlekken. Dat bleek dan melanomen te wezen. Die weer voorthellen. En ja, uiteindelijk bleek dat die te lang zitten hielden en uitzaaiingen veroorzaakt hebben. Dus ik hier in het hele boppenlief hier uitzaaiingen. En dat kon alleen net meer voortsnijd worden. Dus op de orgaan. En dat is wel behandeld met de nieuwste technieken. Immunotherapie heet dan. Dus een medicijn krijgen, met je eigen immuunsysteem onwakkerd en ongespoord om dat kankercellen alweer op te redden. En ja, wonder boven wonder, dat is al heel lukt. Ja, had de ziekte vanzelf net alleen een impact op jou, maar ook op familie. Op de familie en kunde. Daarvoor ben in Nederland IPSO-centra voor ondersteuning van familie. In Friesland binnen jou, de Schulp. Hij had direct een soort hinderwest om jouw verhaal te mensen lotgenoten te praten. Ja, ik ben er inderdaad, ik ben er zelf een soort hinderwest, ja. Er zijn nog gauw vrijwilligers nodig, dus daar ben ik gauw in stapt. Maar het is wel heel belangrijk, ja, dat je terug te keert bij een inloopcentrum. Want dus is zelf komt in een overlevingsstand. En in die overlevingsstand, leeft gewoon in een hele andere wereld. En de mensen komen die heen en snappen die soms net meer. En die denken, wat doet die gekke dingen? Dan is het mooi om wel praten te kunnen met mensen die het kanker te maken hebben. Ja. En die het snappen wat het bedoelt. Was de mooimakers. Ja, in welke van de vestigingen ga je al West? Het is Drachten, Ljouwert en Ik ben in Snits West. Snits? Ja, in Snits. Ja. Ik wie in het MCL in Ljouwert. En ik ben niet dan lekker vier van Ljouwert als van Snits al. Dus ik heb van Snits gekozen. Ja, na je weken Wereldkankerdag komt er echt een boek uit. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, dat is een boek. Een verzameling zeg maar, van verhalen van gasten. En dat is eigenlijk zo hoe het hele loon. IPSO is het. Hè? We hebben IPSO inloophuizen binnen het. Bij mensen die hebben daar een stukje skreun. En dat is bundeld bewerken en daar is een boek van maken. Waar zit die aankorting IPSO eens voor? Ja, waar zit dat ik er weer voor? Precies weet ik het even net meer. Maar het is in ieder geval iets maar psychosociale zorg, oncologische psychosociale zorg. Moeilijk wordt, maar waar jouw mensen handvaten. Westo steeds maar als je het ziekenhuis komt, het is nogal een rauw proces. Mensen zeggen of de best weer beter als wat en ik maar of de worst naar huis te sturen. Ja, dan valt wat in een gat. Dus dat is mooi als je dan opvangen worden. Kinderen mensen die je dan weer verder helpen kunnen. Ja. En daar hebben wij tools voor. Kan je in handvat nemen wat je echt, wat de patiënten of baat bij? Ja, dat is een hele duidelijke neem. Dat is lustrie. Lustrie? Ja, stilwijze lustrie. En echt lustrie. Maar dat is het allerbelangrijkste. Echt lustrie, empathisch lustrie. Mooi leven. En jou bent dus vrijwilliger in Snits? Ja, ik ben vrijwilliger in Team Snits. Teamleider ik. En ik doe nog maar in team van de AJA's. En dat ben de jongvolwassenen in Heerenveen. Ja. Is het van je makkelijk om vrijwilligers te krijgen? Binnen een soort dit werk dan willen? Ja, bij Matsiki. Dat is gewoon zo. Ja. En we hebben wel vrijwilligers nodig, dus zo nou en dan de wet is een paar om. Maar als ik mensen hebben die het gewoon goed een beetje geschikt voor binnen. Dus ik zou eigenlijk lustrie en empathisch lustrie. Dus ja, maar het wel eer voor de mensen hebben. En ik een beetje snappen van wat er speelt. Mensen die dit verhaal nog jaren zitten van ik wil echt een keer mij draaien of mij zien. Is dat mogelijk? Ja, ik zou altijd even een mailtje sturen naar info@deschulp.nl en even hoe is wat. Ja, want je had het gewoon wel verlet van mensen. En wat maakt het mooi, het werk zo mooi? Wat maakt het werk zo mooi? Ja, dankbaarheid. Dat is gewoon heel mooi om te zien hoe mensen binnenkomen.
En hoe het mensen weer voortgaan. Dorst maar heel weinig. Zat ik al zo lustrie. Dus voor de mensen wijzen. Soms een tipje aan. Hoe is net zo vol te doen. Dit te wijzen. En dat is gewoon zo fijn. En als je juist hoe het mensen weer voortgaan. Mensen weer zo blij. Ja. En nou kent het natuurlijk echt vanzelfs heel triest zijn dat het patiënt dus toch het net opredt. Ja, hoe is het daarmee om? Hoe ga ik daarmee om? Ja, daar maak ik mee omgaan. Dus het is net anders. Van mezelf sluit ik dat wel aan. Dat er een uitvaart is, denk ik daar nog even heen of condoleren. Of als je het onkomt, dan hebben we het er van tevoren gewoon uur. En dan merk ik zelfs dat gasten zelf gewoon al volle verder binnen. En dat ik zei van ik heb het zelf wel moeilijk maar eigenlijk. Want ik kan je dan net missen. Nee. En dan zei diegene, dat is die een probleem. Daar komt het dan wel op del. Dat is net anders. En maakt de familie de patiënt stoornis ik nog eens een gebruik van de scope, de dit ik nog eens een keer praten met jou. Zeker. Met die. Ja, zeker. Ja, en daar ben ik voor. Daar ben ik van mensen die te maken in hand hebben met kanker. En ik familieleden, dat maakt het niks uit. Partner, kiest altijd een terug de buis. Het is gewoon voor mensen soms heel moeilijk dat als je over kanker hebt. En er zijn heel veel mensen die dwaren er net toe te praten. Vinden dat moeilijk. Als je in de supermarkt inkomst en je hebt zelf kanker. Ja, dan zijn ze mensen vaak van hoe gaat het? Ja. Nou ja, en dan willen ze graag jaren van goed. Want dan is het erin. Ja. En meestal wil je dat zelf net. En dat keer mij horen mensen een keer die verhalen aan beter kwijt. Ja, je denkt weer dus Wereldkankerdag, 5 februari. Dat boek komt uit levenslessen. Waar werd dat boek in onbeen? Dat weet ik eigenlijk nog net. Nee, dat is bij ons binnenkomen in ieder geval. En hoe verder, weet ik eigenlijk zo net. Nee, hoe kunnen mensen de schulp bereiken? Het is handig. Altijd op de website natuurlijk, www.deskulp.nl. De socials hebben we op Instagram en Facebook natuurlijk altijd. Dus wij proberen dit zo vol mogelijk om te doen om zichtbaar te wijzen. In de ziekenhuizen hebben we dan ook nog flyers en folders lezen. Wat goed is, dan wordt er ook een soort onbesteed. We hebben ook een soort in het ziekenhuis palliatief teams die ik wel weten te vinden. Ja. En dat is heel fijn. Ja, voor mij in onze regio komt vanzelf de scope in Drachten en Leeuwarden het dichtst bij. Ja. Ik zou zeggen, mensen die graag meewerken willen een beetje ondersteuning van de kankerpatiënten en de familie, meld die ons zich op www.deskulp.nl, denk ik dat het is. Ja. Dank u wel voor die komsten, Ingrid. En die verhaal. Wat misschien nog wel een belangrijk is, misschien wil ik het nog even zeggen. Vrijwilligers, we zijn altijd op zoek naar vrijwilligers. Ik woon om gastheer te worden, maar hier per locatie. Dus wat mensen vrijwilligers verder willen, heel graag. Zeker. Dank u wel en een goed weekend verder. Dank je wel.